De broers Rob en Hans Sleeuwen kochten in 2009 het landgoed Elswoudshoek. En sindsdien worden de gemeente en de broers het maar niet eens over de ontwikkeling van het landgoed. Dat heeft Bloemendaal al veel geld gekost. Zo was de gemeente alleen al 110.000 euro kwijt voor een bemiddelaar. Rechtszaken kosten 20.000 euro en het stiekem opnemen van telefoongesprekken heeft de gemeente 12.000 euro gekost. In totaal is er 250.000 euro uitgegeven aan externe kosten. En waarschijnlijk is het daadwerkelijke bedrag veel hoger, want de loonkosten van ambtenaren zijn niet eens meegeteld. Dat vinden wij als PvdA belachelijk. Het is niet nodig. En het komt een beetje over in dit gehele dossier, zeg, als een stel haantjes die tegenover elkaar staan. En waarbij in ieder geval één partij toch alle mogelijke moeite doet om te zorgen dat er geen oplossing komt. En jammer genoeg is dat wat ons betreft de gemeente. Iedere Bloemendaler heeft het al meer dan 10 euro gekost. Dit vind ik wel heel raar hoor. Het is die man zijn eigen grond. Ik snap het niet. Ik snap er niks van. Onvoorstelbaar dat de VVD dit flikt in deze gemeente. Burgemeester Ruud Nederveen staat nog altijd achter de uitgaven. Dat vinden we heel erg veel geld, maar het is niet anders. De uitgaven zijn gedaan eigenlijk mede op verzoek van de raad om een goede deal te sluiten. Dat is de belangrijkste kostenpost geweest. En je wil dat niet. Je wil heel graag die middelen voor iets anders kunnen inzetten. Maar we denken dat zorgvuldig bestuur met zich mee heeft gebracht. Er worden hier problemen gemaakt van zaken waarvan wij denken van dat was nou echt geen probleem waard. En zeker niet 250.000 euro? Zeker geen 250.000 euro voor zo'n kleine gemeente als Bloemendaal. En daar zal het niet bij blijven, want de gemeente heeft door de dure bemiddelaar gesloten overeenkomst alweer opgezegd. De geldmeter tikt dus gewoon door.